Als ik een brief naar mezelf kon schrijven en ik stuur het terug in de tijd toen ik 16 was. Ik zou je willen bewijzen dat ik het echt ben door te schrijven. Er zit een Playboy in je tas. Verder zou ik schrijven, verkoop nooit je platen. Ze zijn nu verkocht, iets wat ik nog steeds betreur. En ik zou als ik jou was, je kamertje zo laten. Ik had het eens geverfd, maar in de verkeerde kleur. Echt, je moet me vertrouwen, want ik heb het meegemaakt. Er komt heel wat op je pad, je hebt liefdes uitgemaakt. Je had ruzie om niets met je allerbeste maat. Dit is een brief van mezelf, met wijze raad. De brommer die je straks koopt van een vriend, die ging veel te snel en de boete die was hoog. En je eerste auto, dat wordt een Opel. Denk hem goed vol, want ik stond regelmatig droog. Echt, je moet me vertrouwen, want ik heb het meegemaakt. Er komt heel wat op je pad, je hebt liefdes uitgemaakt. Je had ruzie om niets met je allerbeste maat. Dit is een brief van mezelf, met wijze raad. Maar wees gerust, je bent goed terechtgekomen. En de ruzie heeft niet lang geduurd, je hebt de liefde gevonden. En je blijft goed gezond. Zorg dat je oplet bij geschiedenis, want ik ben nu gek op alles wat vroeger is gebeurd. En echt, ja, je vader heeft gelijk, al vind je dan nu dat hij zo vreselijk zeurt. Echt, je moet me vertrouwen, want ik heb het meegemaakt. Er komt heel wat op je pad, je hebt liefdes uitgemaakt. Je had ruzie om niets met je allerbeste maat. Dit is een brief van mezelf, met wijze raad.